Leven Anne, doe en dien dagboek, onlosmakelijk met een verbonje. Geschreven op een zolder in het achterhuis. Neem eens kost bevroeden wat dit teweeg zou brengen. Echter, geen kans verdere gedachten het boek toe te vertrouwen, om af te ronden. Verstopt achter een boekenkas, ongewenst in tijdelijke toes. Het slechtste van het slechtste wist in leven binnen te dringen. Een utopie, vriendje maken, leefje ontdekken, doelen te stellen. Naar buiten gaan, spelen, fietsen, leven leren kennen, uit en boze. Geen sinecure voor een beginnende puber. Onmogelijk om terug uit school het wie was het te vertellen. Schrijven was de enige manier om energie te lozen. Dien lot, ondraaglijk, onmenselijk, waarachtig luguber. Jeugd, onbevangenheid, vrijheid, allemaal afgenomen. Du bent Joods, alleen daarom dus, ten dode opgeschreven. Zoveel van u, die het waarom niet begrepen, nog weten. Aan die verschrikking was helaas niet te ontkomen. Wie een stuk vee, met angeren bijeengedreven, een nummer op de arm. Niet belangrijk wem ze zijn, wie ze heten. Door toeval ontdekt, of wellicht verrooien, afgevuurd naar Westerbork, een doorvuurkamp. Via Birkenau naar Bergen-Belsen, eindje van dien levensreis. Hoe geschiedenis ons waarheid in het midden laat gooien. Maar boven veel concentratiekampen hing dood, vuur, stinkende damp. Door een vreselijke ziekte gaf ze uiteindelijk te geest. Witse Anne, verheuren dien stem, ook al bussen in rook opgegangen. Als getuige van de vreselijk, gruwelijke tijd. Het symbool van de Holocaust, voor miljoenen vermoorde Joden. Wie intens is vrede en groot en hevig verlangen. Anne, dien dagboek is miljoenen keren gelezen, wereldwijd. Die nalatenschap mocht nooit, echt nooit vergeten worden, noch de talloze doden.